Syrië, daar ga ik echt geen geld naartoe sturen. Laten we haardbaarden zelf uitzoeken in die woestijnzonbank. Daar in het Midden-Oosten is het altijd een zootje. Begin april organiseren de gezamenlijke hulporganisaties een inzamelingsactie op televisie voor Syrische vluchtelingen. De totale opbrengst was 1,2 miljoen euro, een historisch laag bedrag. De avond van de tv-uitzending zat ik, de schrijver van het boekje De Schutter, Maarten Zegers uit de gemeente Sluis, met mijn vrouw Sarah, mijn Syrische vrouw, voor de televisie. We hadden onbeschrijfelijk veel verdriet. Het is niet makkelijk om de beelden te zien van ons land, kapotgeschoten en vernietigd. Honderdduizenden doden, miljoenen mensen op de vlucht, mensen die ik heb gekend, mensen met wie ik vriendschappen wilde of die ik lief had. Met elkaar zetten wij ons in voor mensen in Syrië, voor kinderen in de vluchtelingenkampen, zodat zij wel scholen. Met elkaar hebben wij ons ingezet voor dans in West-Vlaanderen. De kunstafdeling verdwijnt, maar de balletschool gaat door. Met elkaar kunnen wij dit voor elkaar krijgen. Niet mopperen, maar doen. En met elkaar kunnen wij de mensen in Syrië een beetje helpen. Helpt u mee? Muziek.